Uit Oesmorend worden het Niels en Kai en die zongen Het is het land. Dames en heren, we zijn in deze tweede halve finale ruim toegekomen aan liedje nummer 20. En voor liedje nummer 20 zitten klaar in Venrooy het duo Los. Welkom in de uitzending. Hoi. Goedenavond. Het leeft er een beetje in Venrooy, Elvika? Nou, volgens mij wel, ja. Nee, dat leeft gigantisch. Laatste jaar heeft dat een enorme vlucht genomen. En ja, met 5 liedjes in de halve finale kunnen we denk ik wel zeggen dat het leeft. Ja, zo is het toch wel zeker zeggen het einde doorgaat naar die finale, toch? Dat zou heel mooi zien. Ja, en is dat het liedje van Los? Ik hoor het. Ik hoor het. Ja, zeker, ja. Hey, Marcel, u hebt metgeschreven aan Gelukkig weer samen, hè? Wie is het liedje tot stand gekomen? Ja, hoe is het tot stand gekomen? We worden sowieso, we schrijven ieder jaar een liedje. En eigenlijk proberen we altijd een beetje af te wisselen. 2 jaar geleden hadden we een beetje een rocknummer. Vorig jaar hadden we een beetje folkachtig nummer. Ja. En dit jaar worden we eigenlijk een 6/8. Een beetje toch een schoenplayer. Ja. Nou ja, goed, dan heb ik met Willem had zich over de muziek gebogen, Willem Reuling. En ik heb samen met mijn buurvriend Rob Jeuken de tekst gemaakt. Ja, niet zonder succes. Ze hebben gewonnen bij de PLA's volgens mij. Klopt, ja. Ja, en nu gelijk door naar de halve finale. Denk ik dat maar u aan optimistisch als ik aangeklaagd ben. Zoiets grum van mij. Sorry? Nou, we van tevoren natuurlijk wel opgehoopt. En het is dan toch altijd een verrassing. Ja, dat is zeker een verrassing. Maar ik bedoel, ik doe hem voor u. Maar ik doe hem eigenlijk voor alle deelnemers. Maar ik doe hem speciaal ook voor u. Maar dan moet je wel één ding van me doen. En dat is namelijk met z'n tweeën samen uw eigen clipje aankondigen, alsjeblieft. Zeker, dat gaan we doen. Hier komt hij dan. Onze clip, onze nieuwe clip. Gelukkig weer samen. En we heten Los. Uit Venrooy. Ja.